wil je eigenlijk horen? Ik ben op zoek naar een sorry, hè? Huh? Wat zeg je allemaal? Het spijt me, ja. Woorden zijn woorden. Ik weet het. En je hoeft me niet te vergeven. Noldo? Niks. Sinds wanneer spreek jij Turks? Na een tijdje pik je het wel op. Doro? En hoe heb jij Turks geleerd? Een ex wilde weten wat hij over me zei tegen zijn boys, toch? Wat zei hij? Ben een shit. Die rietjes moeten als eerst, want die horen nog bij je mise en place. Ja, maar die servetjes zijn ook belangrijk. De servetjes pak je als laatst. Waarvoor loop je weg? Wat boeit jou dat? Ik ben toch de jongen die aan je heeft gezeten, of niet? Moet ik het echt zeggen? Wat? Ik vergeef het je. Het heeft me goed gedaan om te zien hoe serieus je het neemt. En dat zegt iets over jou. Ik verdien het niet. Weet je dat ik je echt heb gehaat? Niet door de approach, maar omdat owner je manager maakte, boven mij. Ik dacht, shit. Zie je? Hoe hard je ook werkt, hoe goed je de zaak ook helpt. Er is altijd een guy die met de prijs vandoor gaat. Ik dacht juist dat jij er met de prijs vandoor zou gaan. In de eerlijke wereld sowieso. Nou, waarom ga je niet studeren? Niet mijn ding. We kunnen niet allemaal zoals jij zijn, hè? En je ouders? Die zijn er, maar leven niet het leven wat ik wil. Dus dan ga je hele leven in een pizzatent zitten om hun dromen waar te maken? Weet je, mensen die praten over studeren zeggen altijd New York dit of Zuidas dat. Maar mensen die komen van niks, voor hen is dit al genoeg. Ik heb een baan. Ik heb er zelf voor gewerkt. Ik zit niet in de problemen. Ik maak mijn eigen money. De kop gewoon? Ja, zeker. Dus je bent een reet meid. Weet je, ik heb er mensen aan kapot zien gaan. Ik ben al lang kapot. Wat? Ik had nu moeder kunnen zijn. Niet de juiste tijd? Niet de juiste baarmoeder. Ik zeg alleen, ik weet hoe het is om kapot te zijn. Je bent zo trots soms. Je ziet niet wat er om je heen gebeurt. Iedereen struggelt om er bovenop te komen. Hoe ben jij er dan bovenop gekomen? Niet. Maar praten helpt. Misschien helpt het je ook. Pas ziet maar binnenkomen. Praten, mee boy. Dat is voor die witmangs. Stel je niet zo aan. Dat bedoel ik dus. Trots. Het is geen trots. Ja?
meer pijn verdragen. Hard werken. Nooit zeuren. Laten we echt gewoon zo'n bek openmaken. Straf. Vind je het gek dat we het zelf zijn gaan geloven? Dat we onverwoestbaar zijn? Dat als we maar hard genoeg onze pijn weglachen, dat het goed komt. Praat is hem niet voor mij. Waarom probeer je het niet? Vlak nadat je hier kwam werken, waren er een paar witte chicks. Ze wilden weten of die zwarte nou echt een grote lul had. Was ze erg teleurgesteld? Je weet niks. Nog altijd meer dan jij. Volg je dromen, ja? Laat niets of niemand jou tegenhouden. Geen enkele man. Jij ook niet, wijsneus.